5 kilometer dwars door weilanden kruipen. Geert uit Horst, die deed dat. Ongeveer 5 door ergens. Ja, en we zitten nu op volgens mij een 3,5 ongeveer. Dus ik ben al een heel stuk onderweg. Normaal ga je veel trainen, dan zeg je nou ik ga een paar kilometer rennen, in dit geval kroepen. Dat heb je niet gedaan denk ik, of wel? Ik heb helemaal niks qua voorbereiding gedaan. En hier in Arsen maken ze zich op voor een waterkering die het dorp moet beschermen bij hoogwater. Je ziet hier achter mij de tuinen van de mensen die aan deze kant aan de Maas wonen. Daar zijn ze al bezig geweest met het bouwen van de nieuwe opdrijvende kering. Zodra de Maas hoog komt, gaat de kering ook mee omhoog. Dat en meer zie je in Rondje Limburg. Fijn dat je kijkt naar Rondje Limburg. Weer even een ander gezicht dan je gewend bent, net als vorige week. Maar wel even goed de mooiste, leukste en meest bijzondere verhalen uit Limburg. En dat begint hier in Arsen, want de bouwhekken die staan al voor de waterkering die hier moet gaan komen in Arsen. En een restaurant, Alt Arsen, dat maakt zich op voor een waterkering die dwars door het restaurant gaat lopen. Restaurant Alt Arsen sluit binnenkort tijdelijk zijn deuren vanwege de werkzaamheden aan de waterkering, die momenteel in het centrum van Arsen wordt aangelegd. Best wel een ingrijpend iets inderdaad. Het is een unieke situatie dat we dwars door het restaurant een waterkering krijgen. Maar we zien het ook als een kans. We kunnen straks een heel nieuw restaurant neer gaan zetten. En voor de komende 10, 20 jaar kunnen we er weer tegenaan straks. De verbouwing is niet klein. Het restaurant, zoals bezoekers het nu kennen, verdwijnt deels. De helft van het pand wordt afgebroken. En daarna gaan we een nieuw restaurant weer opnieuw opbouwen achter de waterkering. Die kering wordt wel onderdeel van het restaurant. Zodra het water hoog komt, wordt de doorgang die er tussen de glazen wand zit dichtgemaakt. Je ziet hier achter mij de tuinen van de mensen die aan deze kant aan de Maas wonen. Daar zijn ze al bezig geweest met het bouwen van de nieuwe opdrijvende kering. Zodra de Maas hoog komt, gaat de kering ook mee omhoog. Wij krijgen hier binnen een vaste dijk, een glazen waterkering. En daar worden de schotten in de opening gezet zodra de Maas hoog komt. Omdat het restaurant deels wordt verbouwd, is er ook iets leuks bedacht voor de jongste gasten. In de maand augustus mogen alle kinderen die hier op vakantie zijn of ja, die gewoon hier wonen, die in de buurt zijn, die mogen op onze muren en op onze vloeren komen tekenen. We hebben nog een aantal muren en vloeren beschikbaar. Dat wordt straks wel gesloopt. Maar je mag thuis natuurlijk niet op je muur tekenen van je ouders. Tenminste, mijn kinderen mogen dat niet. Wat ben je aan het doen? Kleuren. Kleuren? Ja, ik wil die eigenlijk heel kleuren. Ik wil altijd heel lang blijven kleuren. Ja, hoe uniek is dit dat dat kan? Ik denk niet dat kinderen dit ooit vergeten, dat je ergens op een muur of op een vloer hebt getekend. Ja, dat zijn dus bijzondere werkzaamheden hier in Arsen, waarvan het resultaat in 2027 zichtbaar moet zijn. Wij gaan nu naar Horst, want daar kroop de 41-jarige Geert dwars door Horst, dwars door weilanden, op de knieën. Niet op de fiets dus, niet op de voet, maar op de knieën. Niet lopend, rennend of fietsend, maar kruipend legt de 41-jarige Geert Ruby uit Horst vrijdag 5 kilometer af. Dwars door het dorp en dwars door weilanden, terwijl zelfs de koeien enigszins verbaasd opkijken. En waarom? Ja, die precieze reden die weet Geert ook niet eens meer. Nou, dat is een mooi verhaal. Chris Winkelmolen, een kameraad van mij en ik, we stonden laatst op een feestje van een andere kameraad. En toen kwam dat ter sprake, alleen weten we allebei niet meer waarom, hoe of wat. Maar ons motto is altijd gezaagd is gezaagd, dus ja, vandaar dat ik nou een kroep ben. Die brol lukt met mij. Hoeveel kilometer giet je er in totaal? Ongeveer 5 door ergens. Ja, en we zitten nu op volgens mij een 3,5 ongeveer. Dus ik ben al een heel stuk onderweg. Normaal ga je veel trainen, dan zeg je nou ik ga een paar kilometer rennen, in dit geval kroepen. Dat heb je niet gedaan denk ik, of wel? Ik heb helemaal niks qua voorbereiding gedaan. Ik sport zelf al heel veel, dus ik doe heel hardlopen en wat fitnessen en wat wielrennen. Maar kroepen dat doe ik niet, maar ik denk ik begin er gewoon aan, ik zei het wel. Maar het valt me net tegen. Hoe voelen de knietjes? Goed. Ja, ik vul het wel een beetje, maar nu, ik heb goed. Ja, we kregen net doorgestuurd. Ik denk, ja, dat zal wel een goed doel of iets aan het eerlijks aan zitten. Maar het is gewoon echt gewoon binnen de vriendengroep van hey, dit gaan we doen, dat ga ik doen. That's it. Nee, dat is wat ik net zeg. Winkelmolen en ik, we hebben dat motto gezaagd is gezaagd. Dus als je iets zegt, ja, moet je dat gewoon doen. Nou, dan bij deze. Daarom ben ik nou bezig. Is dit dan nog het gekste wat ze gedaan heeft, denk je?
Nee, ja, we hebben wel meer gekke dingen gedaan. Maar ik kan nou 1, 2, 3 niet zoomen wat nemen. Maar ja, en dit zal niet het laatste zien, schat ik zo. En nog een kleine 2 kilometer, vanochtend aan het terras op of de bank op? Ik denk dat we bij u aan het gaan niet meer gaan zetten. Dus als je de kans hebt, moet je daar dadelijk ook nog maar eens even gaan kijken. Het is een prachtige plaats en daar kan ik weer tot rust komen. Ondergoed gezakt met een biertje. Precies, je snapt het. Wij gaan straks naar Panningen, want daar is een bijzondere foto-expositie geopend. Nou, die foto is voor mij eigenlijk mijn levensles. Het is echt vanaf boven tot aan mijn enkel. Dus de chaotische leven wat ik heb gehad met alles wat ik heb meegemaakt. En ook dat ik niet gebroken kan worden. Daarom moet de tekst "What doesn't kill me makes me stronger." Maar we gaan eerst naar Kadir een keer, want daar missen ze hun pakketbezorger die ook altijd wat lekkers met zich meebracht. Een niet-thuismelding terwijl je wel gewoon thuis was, te late of onbetrouwbare bezorgtijden, pakketten die ongevraagd bij de deur of buren worden neergelegd of zelfs over de schutting worden gekieperd. Legio klachten over pakketbezorgers. Maar niet iedereen is zo negatief. Zo blijkt uit het verhaal van een aantal bewoners in Kadir en Keer die regelmatig een pakketje laten bezorgen. Onze bezorger die is toch wel speciaal. Hij is heel vriendelijk, hij is ontzettend betrouwbaar, hij is altijd vrolijk, hij is altijd toegankelijk, open, blij ook om kinderen te zien. Hij is ontzettend op kinderen gericht. Hij heeft voor alle kinderen altijd een koekje mee. Dus dat is ontzettend leuk. Dus voor jong en oud is het een graag geziene gast in de buurt hier. Maar onlangs kwam Inge erachter dat haar favoriete bezorger niet meer kwam. Ja, ik hoorde het van de buurvrouw 2 weken geleden. Ze stuurde een berichtje en ze zei, ja, het is de laatste dag van die lieve bezorger. En toen dacht ik, oh nee, dat zal toch niet. We wilden hem eigenlijk al die tijd bedanken en nog eens laten weten hoe blij we met hem zijn. De laatste keer dat hij een pakketje bij ons bracht, was ik zelf even boven met de was bezig. Dus ik had het helemaal gemist. De achterdeur stond open en toen heeft hij het op de tafel gezet binnen met een koekje erbij voor onze dochter. Ja, dat is ontzettend lief. En dat zorgt toch altijd weer voor een glimlach. En ineens is die dus weg en dat is erg jammer. Op Facebook deelde Inge het gemis van de bezorger en dat bleef niet onopgemerkt. Een heleboel reacties, toch zeker 90 volgens mij inmiddels. Alle mensen hier uit het dorp die vinden het dus ontzettend jammer dat hij weggaat. Het was een man die voor iedereen toch even een moment de tijd nam en stilstond bij iedereen individueel. En ik heb gehoord dat hij bijvoorbeeld extra een rondje omreed om iemand nog eens te bezoeken in een verzorgingshuis. Het is echt jammer dat hij dan zo plotseling weg moet. En wat ik begreep is dat hij ook eigenlijk zelf liever gewoon zijn wijk had gehouden. Dus dat maakt het dan extra wrang eigenlijk. De bezorger heeft nu in IJsden zijn nieuwe werkgebied, maar er is wel nog contact met de klanten in Kadir en Keer. We hebben door deze Facebook-oproep eigenlijk contact met hem gekregen. Heeft hij ook gezien hoeveel mensen hem missen en hoeveel mensen er gesteld op hem zijn. Dus uiteindelijk heeft dat heel erg leuk uitgepakt. En mensen die willen een kaartje achterlaten en hem laten weten dat hij gewaardeerd wordt. Dus dat heeft uiteindelijk een heel leuk resultaat gehad. En heeft hij dus alsnog gezien, bedankt eigenlijk. Hebben jullie nu een nieuwe bezorger? Ja, we hebben nu een nieuwe bezorger, maar die is er pas net. Dus die kennen we nog niet zo goed. En we missen Thijsie wel heel erg, ja. Van de ene lekkernij van de pakketbezorger gaan we naar de andere lekkernij in Venlo. Namelijk Willems Waffels, die hij samen met zijn moeder elke woensdagochtend staat te bakken. Ook live op Facebook. Live gaan. 3, 2, 1, actie. Hallo lieve kijkers, jullie kijken goed met de Willem Waffels. Goedemorgen. En we zijn live. Iedere zaterdagochtend is het raak. Dan bakt Willem voor het oog van de camera en met zijn moeder Saskia wafels. Marianne Winters zegt goedemorgen Willem, succes vandaag. Wat zeg ze dan? Dankjewel. Dankjewel. Het is dé manier om een beetje bekendheid te krijgen. Dit idee hadden we eigenlijk al lang al, zo van we willen iets voor Willem creëren, waardoor dat meer zichtbaar wordt in de maatschappij, een plekje in de maatschappij krijgen. Ja, een leuke daginvulling die ook er echt wel een beetje toe duidt. En dat werd Willems Waffels. Het lijkt een groot succes te worden, want steeds meer mensen en zelfs bedrijven willen wafels van Willem. Van wie heb jij zo lekker wafels leren bakken? Dat is een vraag, Sophie. Een goede vraag, Sophie. Met mijn oma.
Van de oma, hè? Van de grootmoeder van mij. Ja, het recept is van de oma van mijn moeder, dus van die oma. Met de wortels hebben we geleerd van oma. Oma. En Willem, daar hebben ze toch met druk mee, hè, met die wortels. Ja. Hoeveel bak ze er zo in een week? 320.000. Zo, dat is een enorm aantal. Ja. Maar wat is zo leuk aan wortels bakken? Dat is mijn moeder te leuk. Lekker met die moeder. Ja. En wat maakt die wortels nou zo lekker dat eigenlijk half Venlo tegenwoordig zit? Ik wil zo'n wortel van Willem hebben. Is het toch een geheim of is het toch... Met hartjes, wortels. Met liefde gemaakt. Liefde gemaakt. Ja. En die liefde groeit nog steeds, want er zijn dus steeds veel mensen die wafels van Willem willen hebben. Maar hoe vreemd het ook klinkt, de liefde heeft ook een keerzijde. Moeder Saskia schreef er een stukje over op Facebook. Want er zijn ook mensen die het niet begrijpen. Ja, nou, ik denk dat vooral ze dat niet willen begrijpen. Laat ik dat voorop stellen, want mensen begrijpen het denk ik wel. Ja, te veel. Ze vinden Willem te veel aanwezig. Of er komt die moeder weer aan die Willem naar voren duwt. Maar ze vergeten één ding. Willem is 25 en een goede jongen van 25, als hij een beetje socials leuk vindt, en dat doe ik het veel, want hij vindt het heel erg leuk, dan gaat zelf op de socials. Maar dat kent Willem niet. En dat schreef ik ook. Slopen is makkelijk en slopen veel harder dan opbouwen. En Nens van de Heuvel zegt, Willem maakt open dadelijk zien ze broen. Oh Willem, was openmaken. Nens zet op mij in de gaten. Mooi om Willem zo bezig te zien met die wafels samen met zijn moeder. En ik kondigde het straks al aan. Panningen, een expositie daar. En daar gaan we nu naartoe. Want die foto-expositie is gemaakt over vrouwen en aangrijpende gebeurtenissen door fotografe Nicole Smit. Geraakt, maar niet gebroken. In de Yardpoint in Panningen zijn portretten van vrouwen te zien met zichtbare en onzichtbare littekens. Verhalen die volgens fotograaf Nicole uit Panningen gezien en gehoord mogen worden. Dat is eigenlijk een project waar ik eigenlijk al jaren mee rondliep. Omdat ik zelf vroeger heel veel gepest ben geworden. En helaas heb ik al heel vroeg afscheid moeten nemen van mijn vader. Ik was toen 22 jaar. En ik dacht eigenlijk bij mezelf van, ja, goh, er zijn natuurlijk wel meerdere vrouwen die ook littekens hebben. En toen heb ik toch de stoute schoenen aangetrokken en heb gewoon een oproep geplaatst op Facebook. Met de poging om te kijken van, goh, wie reageert er eigenlijk op dit project? En ik kreeg zo ontzettend veel leuke reacties erop met allemaal vrouwen die hun verhalen wilden delen. En daar is dit eigenlijk uit voortgekomen. Op een oproep kreeg Nicole veel reacties. Allemaal vrouwen met andere littekens. Van ziektes, gezondheidsproblemen tot mishandeling. Vooral de vrouw die ook in een destructieve relatie heeft gezeten. Haar verhaal heeft me enorm geraakt. Gewoon ook om te horen hoe ze de kracht heeft gehaald om uit de situatie te komen. En ik vind het ook heel bijzonder dat ze haar verhaal wil delen. Om ook andere vrouwen hiermee te helpen om de kracht uit te halen. Ook te weten dat ze niet alleen zijn. En die vrouw is Melissa, die jarenlang te maken kreeg met huiselijk geweld. Ik ben zowel geestelijk als fysiek mishandeld geweest. Ook tot in 2018 dat ik zelfs in het ziekenhuis heb gelegen met een dubbele oogkasbreuk. Dat ik gewoon 70% van mijn linkeroog de zicht kwijt ben geweest. En dat is gewoon heel heftig. Dus op een gegeven moment dan zit jij in een wereld waarin je eigenlijk weet dat het niet goed is. Maar je wordt zo gemanipuleerd omdat je er toch in blijft. En je weet eigenlijk niet meer hoe je eruit komt. En ik zat dan ook nog eens met kinderen in mijn leven, zeg maar. Zowel van mijn ex-partner als van mij. En zijn dochtertje was heel erg gehecht aan mij. Dus op een gegeven moment, hij gebruikte dat tegen mij. En dan weet je niet meer hoe je eruit moet komen. En heel vaak dan hoor je mensen van, ja, maar je wordt zo mishandeld, dan ben je er toch klaar mee. Je zegt dan toch makkelijk van hier tot hier en niet verder. Maar als jij erin zit, dan kun jij er niet meer uitkomen. Want jij wordt zo geestelijk gewoon gemanipuleerd, dat je er niet meer uit kunt komen. Je ziet geen uitweg. Het leidde uiteindelijk tot een zelfmoordpoging. Een zwarte bladzijde uit haar leven. Toch kwam ze er weer bovenop. En uiteindelijk met de kracht van mijn ouders en de hulpinstanties
Maar ook de energie die ik kreeg van mijn zoontje. En daarna leerde ik mijn man ook kennen in die periode. Die mij ook heel veel kracht gaf. Ik probeerde hem weg te duwen, maar hij bleef. En samen met hun allemaal heb ik uiteindelijk me kunnen weer herpakken. Weer sterker kunnen worden. En weer kunnen genieten van het leven stap bij stap. En dat heeft me nou gemaakt tot wie ik ben. Een mooie en bijzondere expositie daar in Panningen. En vanuit Panningen gaan we iets verderop naar Maasbree, want daar vierde de 18-jarige Thomas Jansen een feestje. Hij voetbalt bij VVV en ontving daar de Jan Klaassens Award, een award voor beste jonge talent. En hij kijkt vanuit de zonnige koel in Venlo nu uit naar de start van het seizoen en misschien wel zijn doorbraak. Ja, het voelt als thuiskomen. Ik kom hier al vanaf mijn 9e, dus bijna 10 jaar al. Dus ja, het is echt gewoon een thuisplek voor mij. Ja. Tijdens de voorbereiding van vorig seizoen sloot de 18-jarige Thomas Jansen aan bij het eerste elftal van VVV Venlo. Waarna de Maasbreese aanvaller officieel zijn debuut maakte in het betaald voetbal. Hij werd opgenomen in de definitieve selectie en deze zomer tekende hij zijn eerste profcontract, wat hem bindt tot medio 2029 aan VVV. Ja, ik ben blij dat het club heel veel vertrouwen toont aan mij. Dat geeft mijzelf ook heel veel vertrouwen. En ook een soort beloning voor wat ik heb gepresteerd het afgelopen jaar. Hoe kijk je naar jouw ontwikkeling? Ik denk dat ik wel veel stappen heb gemaakt. Ik ben een stuk volwassener geworden in het voetbal, fysiek ook. Ja, dat eigenlijk. Ik ben gewoon een stuk volwassener geworden. Als bekroning op zijn ontwikkeling ontving hij de Jan Klaassens Award. De prijs is bedoeld voor het grootste talent uit de eigen jeugdopleiding en draagt de naam van clubicoon Jan Klaassens. Ja, super mooie prijs. Ik ben nog steeds heel dankbaar dat ik die in ontvangst mocht nemen. Er staan wel wat namen op, dus nee, ik ben blij dat ik erbij sta. En ja, nu ga ik gewoon voor de fans ook laten zien dat ik het verdiend heb. Thomas begon zijn carrière bij MVC 19 in Maasbree, stroomde als 9-jarige door naar de jeugdopleiding van VVV. Via een periode bij Ajax keerde hij terug naar Venlo, vastbesloten om zijn droom waar te maken. Ja, het was wel een lastige periode. We hadden het natuurlijk met corona. Dus treinreizen waren ook niet heel fijn, dus ik zat vaak gewoon weken daar. Dus voor mij was het wel een lastige periode, maar ik ben blij om weer gewoon hier bij VVV te spelen. Ja. Hoe gaat de voorbereiding op dit seizoen? Ja, goed. Ik ben aan het begin ook nog wel even geblesseerd geweest van mijn enkel. Daarna wel goed herpakt. Dus ik heb nog een paar wedstrijden gespeeld en gaat eigenlijk wel de goede kant op. Ja. Wat verwacht je ervan dit seizoen? Ja, ik hoop natuurlijk heel veel minuten te kunnen maken. Af en toe een basisplek, invallen, doelpunten, assisten. Dus ja, we gaan het zien. En dat was ons rondje Limburg voor deze week. Volgende week zijn we er weer. Dan is Brechtje ook terug. Dus voor haar zeg ik alvast graag tot dan.